Het is een hele opluchting om te weten dat we eindelijk behoren tot een deel van de samenleving. Woorden van John Dos Ramos, initiatiefnemer van de activiteiten in verband met 170 jaar Portugese immigratie, bij de onthulling van een gedenkplaat vanmorgen in Kommewijnen. Er is voor dit district gekozen omdat het de eerste plek is waar de eerste 124 immigranten 170 jaar geleden voet aan wal hebben gezet en er te werk werden gesteld. Dos Ramos spreekt van een historisch moment, aangezien het de eerste keer is dat de immigratie van de Portugezen wordt gevierd. We zijn allemaal Surinamers. We zijn allemaal geïntegreerd in die hele Surinaamse samenleving. Maar onze historie had in feite nooit een plekje in de geschiedenis. En vandaag is dan de dag dat we dat punt hebben bereikt dat we nu ook een deel van de geschiedenis zijn van Suriname. Jack Uden, voorzitter van de Nationale Commissie Jubileumjaren, zegt dat de bijdrage van deze immigranten niet te onderschatten valt en daarom niet meer genegeerd mogen worden. Daarom is gekozen voor het ter gebruikstelling van het stuk grond aan de Portugese gemeenschap. Ook zegt Uden dat Suriname ook mede dankzij deze groep het land is dat we nu zijn. Want, dames en heren, beseffen we wel dat een van de meest aantrekkelijke aspecten van ons land voor de wereld is dat Suriname is opgebouwd onder meer uit immigranten en verschillende etnische en culturele elementen die in tegenstelling tot veel landen in onze wereld in relatieve vrede en harmonie met elkaar leven. De officiële onthulling werd gedaan door minister Henry Ory van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur in de hoedanigheid van vertegenwoordiger van de president. Na de officiële onthulling werden de nazaten in de gelegenheid gesteld om informeel met elkaar samen te zijn.